elkaar. Het heeft lang geduurd, maar op een fantastische wijze. Lekker gereden? Fantastisch man. Je hebt het keurig opgebouwd door het seizoen heen, gaat het steeds beter. Ja, maar ik ben vlak was normaal met kort. Nou heb je alles voor elkaar. Fantastisch. Ja, je sponsors, ik heb ze een beetje genoemd. Je hebt er niet heel veel op staan. Nee, ik heb bouwbedrijf Volkskeer. En Diana IJspaleisje. En auto's loopruim. Kijk, dat zijn de belangrijkste. En je doet het niet alleen, hè, de sleutelen. Ja, meestal wel, ja. Is dat dan wel? En die van Quint ook allemaal geven? Ja, alle twee. Nou, hebben we ze alle twee vandaag een keer op het podium. Gaan we proberen om nog een keertje te doen vandaag. Ja, nou, hoppertje. Ik vind het is je gegund. Vast wel podium straks. Hoppertje. Oké, fantastisch.